is het dit weekend alle hens aan dek. De laatste overwinning van de Nijmegenaren dateert alweer van 20 augustus. Daarna werd er nog 1 keer gelijk gespeeld en 4 keer verloren. Het Nijmeegs publiek staat achter de ploeg, maar begint soms toch een beetje te morren. Maar fluiten? Fluitconcert. Ja, ik vond, we hebben niet slecht gespeeld. We hebben kansen gecreëerd. We moeten een penalty krijgen. Jongens heeft alles gegeven. Ik begreep een beetje, natuurlijk, iedereen wacht zo'n beetje op de 3 punten. En natuurlijk ook directe concurrenten, nu ook met Roda. Maar als je, weet ik niet, als je naar deze wedstrijd fluit, dan kun je ook lekker thuis blijven. Thuis blijven doen de Nijmeegse supporters niet. Ook naar Kerkrade gaan ze weer gewoon mee. En dan nemen ze het liefst 3 punten mee terug naar huis. Ja, we proberen alles in de training, we proberen alles in de besprekingen. Maar je hebt natuurlijk ook een tegenstander, die gebruiken ook heel sterk de 3 punten. We moeten scorenvermogen meer krijgen, we moeten nog meer kansen creëren, we moeten nog meer een gegenpressing wat doen. Daar hebben we goed getraind deze week, alle zijn fit, heel goede concurrentiesituatie in de ploeg. En zo proberen we natuurlijk klaar 3 punten te halen, we weten hoe belangrijk dat is. De wedstrijd Rode JC-NEC begint zaterdag om 17:15 in het Park Stad Limburg Stadion in Kerkrade. De wedstrijd staat onder leiding van Kevin Blom. Volg ons online via Facebook @AltijdN1. Op onze website n1.nl. Of via Twitter @AltijdN1. Want Nijmegen is altijd N1.